Ik snap niet, mensen lopen te haten op dit ding, want hij is echt fantastisch. Net mijn haar ermee gedaan. Nu nog wel echt heel erg in de krul, maar dat zakt naarmate wel een beetje uit. Oei. Dit zijn mijn tips om het lekker lang erin te laten zitten. Zorg dat je haar handdoek droog is. Hierdoor kan je nog helemaal lekker je haar vervormen en blijft de krul er lekker goed in zitten. Ook altijd voor een goede primer. Ik gebruik altijd die van Mr. Smith. Hij is wat prijzig, maar hij werkt wel echt super goed. Een vriendin van mij heeft best wel stijlhaar. Dat ze deze gebruikt en het bleef echt best wel lang zitten. Dus een primer. Ik gebruik alle opzetstukjes. Allereerst begin ik met deze kop. Dit is de feunkop. Zorg dat de roots helemaal droog zijn en de lengte mag nog wel een beetje nat zijn. De feunborstel gebruik ik deze kop. Zorg ervoor dat alle bubbels en krullen die je niet wil hebben, het gaan. Dus dit werkt top. Ja, dan gebruik ik deze onderkop. Deze doe ik eigenlijk alleen even voor mijn plukjes. Ga ik daarna door naar de barrel. Dus deze. Je kan ik die mooie krullen maken. En omdat ik dus deze al heb gebruikt voor mijn plukjes, kan ik dit dus ook mooi zo meekrullen. Wat dan echt de gouden tip is, even een pluk erbij. Veel meiden zie doen, is dat ze onder beginnen en dan zo naar boven toe werken. Belangrijk is dat je bovenaan begint, zodat dit alvast goed heet wordt gemaakt. Dan rolt die zich helemaal in en dan rol je weer naar boven. Hierdoor zorg je ervoor dat heel de lengte van je haar goed heet is geworden en die krul ook gewoon lekker lang blijft zitten. Vind je dit nou leuk? Vergeet me dan zeker niet te volgen. Heb je nog vragen over de Dyson, stel ze gerust hier beneden.